Strak op als woensdag. Sprenglevend, die wil te vast wel heel vlot voorbij hebben. Maar we gaan gewoon eerst nog het LVK afmaken. Laten we dus eerst met beginnen. En we gaan van Sprenglevend gewoon weer naar Mike en Kira. We gaan naar Venrooy en daar zit Mike. In het riek van de Piela's, toch? Ja, klopt Henk. Goedenavond. Hoi. Ik zie de vlindertjes achter dich en dat heeft te maken met het liedje van vorig jaar volgens mij. Hè? Ja, dat was vlinders. Smaakte dat proeven aan het LVK, dat proeven aan zo'n vuurrun en zo'n kolkende muziekgieterij, smaakte dat naar meer? Zeker, zeker. Vorig jaar was de eerste keer voor ons dat wij überhaupt een liedje aan geschreven. Dus ook voor het liedje van de Pielhaas. Dat liep een beetje uit de hand, kunnen we wel zeggen. Maar dat smaakte zeker naar meer, ja. Hey, en wie heb ze dit jaar aangepakt? Wat hebben ze dingen veranderd? Hebben ze dat heel slim bedacht of is dat spontaan gekomen? Kira het thema bedacht, het dansen. En toen werd het wel een liedje met corona gerelateerd of niet. Nou, het is een beetje in het midden. Je kunt het aan de corona relateren, maar na de corona blijft het ook een mooi nummer, denken wij. Ja, nou heb ik mijn onderzoek gedaan. Ik heb gewerkt zo'n echte danserbus. Ik Kira misschien wel, maar ik niet. Normaal in ieder geval niet. Ja, het zit ook in het liedje een beetje, hè? Ja, klopt. De eerste zin van mij is: normaal ben ik in de stieven, breek ik niet de nek, maar met de vaste loven denk ik, man doet toch eens gek. Is dat uit het leven gegrepen, Mike? Voor dich? Ik denk bij mij wel, zeker, ja. Dus de moves, dan moeten we toch een klein beetje op Kira letten in dit geval, denk ik dan. Ja, zeker. Goed, hey, wat verwacht ze zelf ervan? Want je hebt een geluksnummer, er zijn 3 keer 11, dus dat moet eigenlijk wel goed komen straks richting die finale, toch? Dat hopen we, ja. We zien beneden. Hey, wilst du voor mij, het is presenteren, dat doe ik, maar ik vind het ook wel eens leuk als mensen hun eigen liedje aankondigen. Zou je hem willen aankondigen voor mij, je eigen liedje? Nou, hier komt ons nummer van Mike en Kira, nummer 3 keer 11 hier bij het LVK, met Blijven dansen.